nieuwe lezen zijn alle nieuwe vormen van lezen die er nu zijn. Dus behalve uit een boek ook van apps, op e-readers. Je kan lezen op internet, op Twitter. Je kan daarover communiceren. Dus de mogelijkheden om te communiceren over lezen zijn enorm toegenomen. En we gaan lezers bevragen over hoe zij eigenlijk het nieuwe lezen ervaren. The iPad, what you can do is you could get an app off the internet, just pay half of the amount you pay for a real book and then just read it off this. And you could read it whenever you want. For me, I like to read book and feel it and smell it. En color, everything. Waarom start het onderzoek op Schiphol? We zien dat er heel veel gebruik wordt gemaakt van de Schiphol Airport Library hier. Ze lezen niet alleen boeken, maar ze hebben ook hun eigen tablets bij zich, hun e-readers en hun telefoons, waar van alles mee gebeurt. En dat is een heel interessante plek om te zijn om dit soort dingen te onderzoeken. There are situations where it could be like really handy, like to just get a lot of data in a small space. So like especially if you go traveling, like I'm carrying a few books with me right now. Probably would be my backpack could be more light with like just one little ebook. I would say the iPad is best. Use it instead of reading plain old books.